Verneemt Lemster regisseur Pieter Verhoef verstoorn. Voor mij is het echt een stuk geschiedenis wat ophoudt nou te bestaan. En boeren in actie voor Grijde Vogels. Goeien, welkom bij Kijk op Friesland. Regisseur Pieter Verhoef is waar hij op 81-jarige leeftijd verstoorn. Dat had de familie juist naar boven gebracht. Hij was al langere tijd ziek, maar had dat nooit bekendmaken. Verhoef is hikke en tijn op de lemmer. Hij was bekend door zijn speelfilms, maar maakte ook documentaires. En wie belutsen bij tv-programma's als Jiske Vet. De Frieske roots van Verhoef binnen rond de in zijn films. Ze maken de film De Dream, hoe de Hogerhuiszaak. De film Nienke, hoe Sjoukje Bokma de Boer, de vrouw van Pieter Jelle Stroelstra. En de driedelige serie De Vuurtoren, hoe het leven van een jongen in een Fries viskersdwarpje. Verhoef het de Frieske film op een kaart zetten. Pieter Verhoef is begonnen als Nederlands filmer, documentairemaker, VPRO, televisie en doe Teken van het Beest. Dat was zijn eerste speelfilm. Dat was een Nederlandstalige film, maar hij kwam al gauw dus met een Frieske film. Dat was in 1984 De Dream. Pieter had daarna een heel soort programma's, films maken, werd er heel vaak weer in waarom kwamen in Friesland. Pieter Verhoef maakt ik internationale producties, als de verfilming van het boek De Brief voor de Koning van Tonke Dracht en de serie Tokyo Trials. Het boom van Frieske Vogelwachten, het BFVW, is actief bij boeren om het wetter op haar land te verhegen. Door de droogte en te min eten stier op het stuit een soort grijde vogels. Wij zeggen bij boer Jos Leners uit Suward. Jos Leners meent letter en werkt het gear met het BFVW voor het opsporen en het ontzennen van de aaien. Dat gaat knap, er zitten 8 skriezen en 12 lipperspansies. En die het drok bij het bescherming van haar naaiteam zijn raafvogels. Maar dit hier vormt de droogte een extra vijand. Op advies van de vogelwacht het Leners ingrepen. We hebben hier een stoel plaatst om het water hier, peil hier omheen te krijgen. Dat het hier in dit gebied hier een stuk het land in redden kan. Het werkt hartstikke mooi en de vogels hebben er baat bij. Het land is bij de sledskanten en in de groppen al een stuk wierter worden. En daar gaat het om. Rondom in Friesland zijn natuurlijk al heel veel initiatieven. En door deze publiciteit hopen wij in ieder geval dat degenen die dat nog net doen, dat direct daar gaan. Zodat toch nog een aantal vogels redden worden. Want dat is hartstikke nodig. De droogte vormt een grote bedreiging voor de vogels. Wierms zitten te jip en insecten binden net. Wat boeren manmachtig maaidoggen onder actie kan dat een groot effect hebben. Wat begon als een kweejongenstreek eindigt op 11 april 1942 als een dodelijk drama. Het stellen van 4 bordjes uit een park in Ljouwert kostte 10 Joodse meisken het leven. Een verhaal dat na de oorlog volslijn vergeten is. Een nijbetinkingsboot moet ter verhoring inbrengen. De politie komt er op de betierde morgen van 11 april achter dat de bordjes voort binnen. De bezetter besluit het in te griepen. 10 Joden weer oppakt. Maar zij hebben de bordjes net voortellen dat het een Ljouwerter squaljongen die. Toch werden de 10 Joden naar kamp Amersfoort stuurd. En net hier kwam waarom. Journalist Auke Zeldenrust kwam het verhaal op het spoor doet er in de archieven van het historisch centrum Ljouwert onderzoek die van zijn boek De Joodse Bruiloft. Als een verste bezoeker van het Vossenparkje vernuwde het hem dat er het verhaal nog nooit jet hier. Toen dacht ik van ja, dat maakt oors. Het bloot een mooi park, maar het is wel een park met een verhaal. En toen heb ik al heel gauw betocht van er moet hier iets van een gedenkpaneel of een bordje komen. En dat heb ik oorkaart bij het Verzetsmuseum bij Hans Groeneweg. En die heeft vervolgens stappen onder naam. Bij het Verzetsmuseum Friesland is een wies met het initiatief van Zeldenrust. Het gaat om een belangrijk verhaal in de Ljouwerter geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog. Het bordje werd op 28 april ontstingende ontbleerte. Met temperaturen van meer dan 20 graden, wat weet je een heerlijke dag. Hoe het er maar de peesken uitzucht, daar hoor nou Piet Paulusma. Joen en vannacht, nou helder waren, mooie ondergang van de zinnen. En dan de komende nacht de temperaturen, sommige bij de zonnegraden hinnen, helder nog eens een keer. En de wind, die komt uit eerst naar het eerst, is zwak of matig. Morgen een volle simmerdag, maar de zinnen er vol op bij. Wat is dat geneertje? Maar een temperatuur om er bij de 21, misschien wel 22 graden hinnen. Eerst maar de eerste wind en die is matig. En dit weer Kijk op Friesland. Je meer op omroepfriesland.nl of in de Omroep app. Ik wens je nog een heel noffelijke jongen.